leven met Narada, Michael Walden en Perry Austin. Je hoort een gimme, gimme, gimme. Spannend moment in de show. De finale van de beste gitarist van Nederland. We gaan weer even bellen. Met een van de 8 halve finalisten die door is gedrongen tot de finale van de beste gitarist van Nederland. En aanstaande vrijdag zijn kunst mag laten horen. En misschien wel de beste gitarist van Nederland wordt. Gaat nu ergens in Nederland een mobiele telefoon over? Goedemiddag, Jan Lombroud bij Radio 2. Ja, goedemiddag. Goedemiddag. Spreek ik met Jente Hummel? Ja, spreek mee. Jente, je zit in de finale van de beste gitarist van Nederland! Ja! Oh, jongens. Dit deed je bij ons in de studio. Ja. En het heeft de jury overtuigd. Nou, kijk. Alles is om door een ringetje te halen. Nou, als jij bij mij is. Ja. Dat vindt hij gelijk ook een beetje lastig. Dus in de finale wil hij ook graag de rafelige randjes van Jente horen. Rob Winter zegt heel beheerst gespeeld, mooi vloeiend spel. Mark van Schaik, de hoofdredacteur van Gitarist, waarmee we deze wedstrijd organiseren, zegt misschien niet de meest avontuurlijke gitarist, maar prachtig van toon en timing. Zowel Red Boot 3 van Mark Knopfler als het freestyle stuk van eigen album, heel zeker van zijn zaak. Het staat als een huis. Jente, ja. Je bent doorgedrongen tot de finale van de beste gitarist van Nederland. We zien je aanstaande vrijdag in de Vorstin in Hilversum. Ja, gek. Echt helemaal te gek. Van harte gefeliciteerd. Dankjewel.